Ik werd vanmorgen wakker en toen speelde door mijn hoofd de gedachte hoe het ook had kunnen zijn. Hoe kun je het verzinnen? Nee, geen mens die het gelooft. Mijn ideeën zijn te gek om waar te zijn. Zo heb ik me bijvoorbeeld in de afgelopen nacht Adam en Eva voor de geest gehaald en het volgende bedacht. Als Adam gay was geweest, dan hadden wij hier niet gezeten. Nee, dan was jij er niet en waren wij er niet. Er was geen party en geen feest. Als Adam gay was geweest, konden wij alles wel vergeten. Dus haal het nou eens voor je geest. Er was geen leven en geen feest als Adam gay was geweest. Dan zie ik het moment voor me waarop hij Eva zag. Oh my god, dacht hij, wat moet ik hier nou mee? Hij voelde het meteen en hij was helemaal van slag. Wat dit moest worden, daarvan had hij geen idee. Het verhaal dat zou dan helemaal bedorven zijn, want die twee die zouden kinderloos gestorven zijn. Als Adam gay was geweest, dan hadden wij hier niet gezeten. Nee, dan was jij er niet en waren wij er niet. Er was geen party en geen feest. Als Adam gay was geweest, konden wij alles wel vergeten. Dus haal het nou eens voor je geest. Er was geen leven en geen feest als Adam gay was geweest. Als Adam gay was geweest, dan hadden wij hier niet gezeten. Nee, dan was jij er niet en dan waren wij er niet. Er was geen party en geen feest. Als Adam gay was geweest, konden wij alles wel vergeten. Dus haal dat nou eens voor je geest. Er was geen leven en geen feest als Adam gay was geweest. Maar nu ik dit hier voor me zie, was hij waarschijnlijk wie?